Ik weet niet waar ik sterven zal. Ik heb de grote zee gezien aan de zuidkust toen ik daar was met mijn vader om zout te maken. Als ik sterf op zee en men werpt mijn lichaam in het diepe water, zullen er haaien komen. Ze zullen rondzwemmen om mijn lijk en vragen: wie van ons zal het lichaam verslinden dat daar daalt in het water? Ik zal het niet horen. Ik weet niet waar ik sterven zal. Ik heb het huis zien branden van pa Ansu dat hij zelf had aangestoken omdat hij mataglap was. Als ik sterf in een brandend huis, zullen er gloeiende stukken hout neervallen op mijn lijk. En buiten het huis zal een groot geroep zijn van mensen die water werpen om het vuur te doden. Ik zal het niet horen. Ik weet niet waar ik sterven zal. Ik heb de kleine Si-Una zien vallen uit de klappaboom toen hij een klappa plukte voor zijn moeder. Als ik val uit een klappaboom, zal ik dood neerliggen, aan de voet in de struiken als Si-Una. Dan zal mijn moeder niet schreien, want zij is dood. Maar anderen zullen roepen: zie, daar ligt Saija, met harde stem. Ik zal het niet horen.